Vanaf het moment dat we worden geboren, beleven we alles om ons heen via onze zintuigen. Door aanraking voelen we ons veilig en geliefd. We gebruiken onze tastzin om dingen te ontdekken en te leren. De geluiden die we horen, brengen informatie over. Met twee oren kunnen we bepalen waar het geluid vandaan komt. De verschillende golflengten van het licht nemen we waar als een schitterend palet van kleuren. De beelden die elk oog ziet, worden gecombineerd tot driedimensionale beelden, waardoor we diepte en afstand beter kunnen inschatten. We kunnen meer dan 10.000 geuren onderscheiden via een kleine groep cellen die moleculaire deeltjes in de lucht kunnen waarnemen. Ons vermogen om te proeven, zien, ruiken, voelen en horen laat ons genieten van het leven. Al die zintuigen komen samen op één plek, de hersenen. Zo'n 200 miljard zenuwcellen staan met elkaar in contact via biljoenen minuscule verbindingen. De hersenen interpreteren de chemische signalen van elk zintuig, leggen verbanden tussen nieuwe informatie en dingen die we al weten en slaan blijvende herinneringen op. Het leven is een kostbaar geschenk van onze liefdevolle schepper. Koning David werd ertoe geïnspireerd te schrijven: "Ik loof u omdat ik op een onzagwekkende en wonderbare manier ben gemaakt. Uw werken zijn wonderbaar. Dat weet ik heel goed."